Even een rondje tuin. Begin in de kast, 4 graden. Het is nog best koud hier. Maar goed, de sla die komt wel goed op. Langs ook kieners, zoals peterselie, leeuwnoten, liggen hier beschermd. En de winterpostelijn, mizuna, tuinkers, die groeien allemaal volop. Nou ja, wat vreemde uitjes. Hier komt allemaal safloer op. Je moet allemaal maar afwachten wat erop komt. Het is allemaal gezaaid. Al die maaien, riddersporen. De rest moet allemaal nog komen. Even kijken hoe het er verder in de tuin bij staat. Ja. De groente tuin is nog bijna leeg. Hier komen de eerste planten op. Ik zie dat de clematissen uitlopen. Als je het nu zo heel goed kijkt. Nou, hier zit hier sta ik net voor een paal waar geen clematis op zit. Nou ja, daar komt later eens. Dit is een wilde woeste bende. Daar staan heel veel soorten planten in. Met bordjes. Ik heb het roggeveld een beetje schoongemaakt. Daar komt boekweit. Hier heb ik hele kleine zeedisseltjes gezaaid. Ja, mijn nieuwe orchideetjes die beginnen net uit te lopen. De bosorchideeën zijn dat. Hier staan meiraapjes, die moeten nog komen. Ja, de voorbereidingen zien er wel goed. In het huisje van de boom zijn net weer koutjes ingetrokken, net als vorig jaar. Composthoop, het halverteerde compost voor de reuzenpompoen. Kijk, het is hier allemaal nog later als in het westen, dus de narcissen beginnen net te bloeien. Aardbeien die moeten ook nog boven water komen. Nou, allemaal uitgebroeide lisdodders. Ik verwacht hier een groot hoefblad, maar ik ben bang dat hij een beetje verdwenen is, want hij zou nou moeten gaan bloeien. Ik ga eens kijken langs het kanaal of ik er een rondje uit kan graven. Nou, het kippenhok, dat kent iedereen al lang. Een stukje achterap heb ik nu al. Hier staat een grote plastic vijver ingegraven. Die is nu gevuld met grond. En daar staan allemaal aardperen in. Want het zijn zulke bijna onkruidachtige groenten. Nou, de gele buddleia die is altijd wel een beetje in blad gebleven. Nu is hij eindelijk een beetje bruin, maar hij begint alweer uit te lopen. Het wordt een joekel van een struik. Een halve boom. Hier in de bostuin zie ik allerlei planten wel een beetje uitlopen. Deze epimediums hebben een klap gehad van de vorst. Terwijl deze epimedium het prachtig doet. De varens die vinden het ook niet altijd leuk. Een beetje vorst. Ik heb veel aparte soorten varens. Maar goed, ik zie wel weer nieuwe knopjes erin zitten. Ik wacht eens op het dalkruid. En hier de witte brunneraars beginnen net uit te lopen. Nou, hier zijn de krokus alweer uitgebloeid. En hierboven ben ik benieuwd wat daar gaat broeden. De spreeuwen die kunnen trouwens ook aardig hakken. Dat is hier deze, al deze kleine snippertjes. En misschien hebben zij het hokje vergroot. Het gat althans. Nou, hier in de achtertuin heb ik dingen schoongemaakt. Een hele lelijke grisantachtige, die tegenwoordig trouwens anders heten. Mijn bruin, die heb ik hierheen verbannen. Wel een rode melder tussendoor gezaaid. Nieuw bordertje met de helemaal kaal gesnoeide appelboom. Die was veel te veel dichtgegroeid, nooit goed gesnoeid. Nou ja, hier komen weer sedums op, een heleboel pastinaken. En hier heb ik kleine groepjes kattenkruid gezet. Dus hier maak ik weer een soort bordertje van. Er komen nog een heleboel planten bij die ik nog moet gaan zaaien. De rotstuin die moet nog een beetje uit gaan lopen. Het is altijd een leuke voorjaarstuin. Ik zie dat mijn botanische tulpjes het goed doen. Dus die gaan straks leuk bloeien. Overal zie je al voorbodes. Bijvoorbeeld de Georgische tuikriem, die loopt al mooi uit. De verbaskum wordt gigantisch. Dit is mijn witte perk. Hier heb ik witte koekjesbloemen gezet, of ja, lichtjes. Coronaria en alleen maar witte planten mogen erin. Duizendblad, Tibetaanse edelwijs, zo noemen ze het althans, slaat weer nergens op. Hier een groot perk met allemaal witte
Jacobslanders die ik vorig jaar gezaaid heb. Witte vloksen. Witte, hoe heet dat ding ook weer? Ik weet het even niet meer. Een plant die ik vroeger altijd heel lelijk vond en stijf, maar hij stond hier plotseling. En zo losjes is hij wel leuk. Oeh. Hier staat een plant los op de grond. Die moet ik nog eventjes ergens planten. Hij bloeit door het benen. Plumenaria sagrata, Mrs. Boone. Die was ik nog even vergeten gisteren. Dit is weer een grote wilde border. Nou, er komt van alles en nog wat op. Dus ik loop wel af en toe doorheen om te kijken of het allemaal goed gaat. En hier en daar pluk ik wat weg. Vooral grasjes. Met name straatgrasjes een ramp. Nou ja, een ramp. Ik heb het aardig onder controle. Hier de beverskade is behoorlijk ingevroren, maar die loopt wel weer uit. Hij ging in de herfst al bloeien. Hier staan wilde peen. En hier ben ik heel benieuwd naar. Dat zijn morgensterren, die heb ik vorig jaar gezaaid. Die lopen hartstikke goed uit. Dus ik heb goede hoop dat die gaat bloeien. Net zoals deze blaas silenus. Hier hoop ik ook dat die nu gaat bloeien. Die staat er al 2 jaar. Dat is brilkruid. Biscutella levigata. Dat ziet er goed uit. Het krijgt nu echt mooie takjes, een beetje stevige takjes. Ik heb toen zaad uit de hortus gepikt. Dus we gaan zien wat het wordt. Hierachter staan duizenden koekersbloemen, dagkoekersbloemen. Die zaaien zich door de hele tuin uit. Die houden erg van de grondsoort hier kennelijk. Een beetje licht zuur en vochtig. Nou, de grote border heb ik dit jaar een beetje alle grassen wel een keer gesnoeid. Het voordeel ervan is dat ik nou weer goed zie wat er allemaal is. Hier komen heel veel Allium Summer Beauty uit. Tussen de grasjes en de rode zeegroen, brandkruid. Hier staan allemaal nieuwe salvia soorten. En Verbia Graffiti. Moet dan nog komen, maar ik zie dat er alweer uitlopers zijn. En zo'n wortel verspreid kruid. Hier laat ik lekker allemaal wilde aardbeidjes onderdoor groeien. Rode maclea's. Hier heb ik rode. Oh jeetje, ben ik even de naam kwijt. Knautje Macedonica. Hey. Staat gelukkig op een bordje. Nog een geel bordje, want ik ben zo overal wit aan het maken. Maar goed, dat komt wel. Tussendoor, ik heb het allemaal verplant in deze boom. Dat was de sneeuwvlokkenboom, die stond hier in het gras. Die staat nu in de boorden. Het is zo onhandig het maaien. Maar stond eigenlijk gewoon in de weg. Nou, hier ook weer een nieuw veld met zijn salie. De potentiële wilmot. De telekia, die duurt al een hele tijd voor die uitloop. Dat is een spectaculaire bladplant. Deze bak die heb ik dus verlengd. Die is nu eindeloos lang. Achterin heb ik allemaal graan gezaaid. Hier zijn gaten voor de nieuwe Chinese zoethoutplanten die ik al heb besteld en die nog moeten komen. Nou, de Stachys byzantina. Gras een beetje verzet. Reuzenvenkel staat er tussendoor. Kattenstaart. Nou, hier zie ik ook allemaal wel leven. Hier komen de Blue Cloud geraniums op. Nou, je ziet, de narcissen die komen net op. Die moet nog verplanten. Hier staat nog één witte Jacobsladder. Dat is de moederplant van al het saaigoed. Hier hebben we blauwe knopen gezet. En de grote heleniums die enorm worden, die heb ik een beetje meer naar achteren gehaald. De blauwe sterren hebben veel compost gekregen en die worden nou echt wat ouder. Dus ik heb goede hoop dat ze dit jaar wat rijker gaan bloeien. Ik zie ook al groeipuntjes. Dus dat gaat wel goed. Nou, hier komen alle kogeldistels op. Blauwe kogeldistels. Nou, dit is diamantgras, dat heb ik afgezaagd. En je ziet er allemaal narcissen tussen staan. De Syphilaria gigantia, die moet nog komen. Reuzenduifkruid. En hier komen de grote koninginnenkruidplanten. Omdat ik het dit jaar wat kaler hou, kan ik ook de slakken wat beter de baas, is de bedoeling. Er komt een enorme massa bolletjes op. Ik weet nog god niet meer wat het allemaal is. Dat zullen we wel zien en dan geef ik ze ook een naam meteen. Deze had ik het eerste jaar al gezet, maar hebben ze enorm vermeerderd. Nou, dan komen in wat ik dan maar de stinsentuin noem. Hier staan wat narcissus. En hier ook. Nou, hier komen de skillaatjes. Hier een mooi bosje skillaatjes. Moet goed uitkijken waar ik loop.
Sneeuwklokken zijn op het eind. Poeskinia's, witte. Ja. En zo gaat het maar door met allerlei bloemen. Dat is allemaal klein. Kijk, hier zie je hoe Scylla's ze kunnen uitzaaien. Gigantische hoeveelheid kleine sprietjes. Dus dat gaat wel goed. Ik beloof je dat volgend jaar. Nou, ik heb hier zo'n woud van bamboestokjes. Allemaal nieuwe bollen. Die moeten allemaal nog komen. Actea, Poetas, Narcissen. Erbij gezet. En nog wat andere spul. Nou, hier komen alle wilde planten. Knausia's, wilde lupines, wilde riddersporen. Wilde duifkruid, knoopkruid. En wat er verder wil opkomen en wat er mag komen. Mooie hemelsleutels. De sloot staat gelukkig nog water in. Want daar pomp elke dag 3,5 uur water in de vijver. Nou, wat hebben we hier nog? Hier hebben we de bak met, die gaat om de klimroos. Ik dacht eerst dat er een paar dood waren, maar het tegendeel is waar. Ze groeien zo gek. De Rosa Diamond. Rood, de Rosa Fellowship, oranje. En hier, hier is wit trouwens. En dit, hier staan Rosa Park Director Riggers. Je zit maar nog niet te zien, maar die lopen prima uit. Dan ben ik bijna rond. Het garagepad. Daar komt van alles en nog wat op. Zoals Margrieten. En deze die hebben de winter prima overleefd. In tegenstelling tot hier de gewone boren. Dus je ziet hoe warm het hier bij het huis is. Hier staat een vijg. Die heeft het door de beschutting van deze zilverdust ook goed gedaan. Nou, de rozen lopen lekker uit hier. Doe je best. Andere kant. Er staan allerlei kruiden, moet nog toegevoegd worden. Hier komt een veldje winterrog op. De gele winterjasmijn die bloeit ook lekker. Nou, hier ligt een dood vogeltje dat aan het verrot is. Het nest en al, dat ik daar neergelegd. Die gaat terug de natuur in. Zo gaat dat. Nou, de kerstboom. Nu weet ik eigenlijk niet waar ik die moet planten. Ik weet niet of ik dat überhaupt wel wil. Nou, dat is dan het rondje tuin op dit moment.